Het is Joet, 22 januari, de dag dat het geweld in het Nederlandse uitgaansleven aanneemt. Het is ook de dag dat het Polderhaatkanaal in Friesland weer open gaat. En in Bient hebben we Joet het verhaal van 2 vriendinnen met een zwieren behinding. Goeien en welkom bij Bient. Uit het hele land kon kunstenaars haar inschrijven om mij te doen onder de tentoonstelling Koninklijke Portretten in Haskedieken. Voor Randy Vettewinkel was het een ontdekkingsreis door haar eigen familiegeschiedenis. Haar familie, wie hofleverancier van het Koningshuis. Wat schetste mijn verbazing dat Willem III, koning Willem III, was een fervent afnemer van Zaalbergdekens. Ik denk, nou, dat moet toch niet mooier worden, dit. Dus ik dacht, nou, dat is leuk. Ja, een pien in de holle dossier kun je het ijs net meer nemen. Het is meer een migraine dossier, het Nije Tialf. Frieske bouwbedrijf bin poer op de provincie, want die wil de bouw van het megaproject gunnen onder een bedrijf van Boeten. Pallas Nedam uit Nieuwegein. Het Frieske bouwconsortium Dijkstra Drijsma, die als tweede eindige bij de onbestegingsprocedure, is het er net mee eens en stapt naar de jochter. Joet komt er kritiek van de provinciale politiek. Aan tafel Andries Bakker, uw eigen politiek verslagjouwer. Andries, welkom. Wie is Joet de hele dag bij provinciale steden? Hoe wordt er eigenlijk praat bij de politici onder u? Op dit staat nog vooral in de kuiengongen, want formeel mooi ze nog niks is, zolang die procedure rint. Maar in de kuiengongen wie het trending top. Jazeker, gesprek van de dij, tegenwoordig met het Polderhoofdkanaal de besluit zelf, maar vertraging smiet het op. Daar ben ze toch wel benauwd voor, want Tialf de Mattescheppen zo gauw als mogelijk in de groen. Maar ik, en dat is wel opvallend, zeker van het CDA komt, want daar heb ik maar praten, Johan Tjalsma, de fractievoorzitter, die zei van mogelijk zou dit wel weer kansen opsmieden kunnen als de ruchter ontvankelijk is voor de protesten, dat er alsnog een Frieske bouwer komt. Ja, even waarom naar het begin. Ja. Want heel vaak komt het toch net voor, toch? Dat bouwbedrijven een onbesteging onvjochtje. Nee. Waarom nou dan wel? Nou, ik ga een rondje maken en elke keer zei van eigenlijk doen we dat net. Een nummer 2, die kan nog eens een keer zeggen van op een bepaald punt hebben we er net maar eens. We gaan wel in bezwier, zou dat mogelijk nog eerste worden. Maar dat er zo massaal nou in bezwier gang wordt. Massaal? Net alleen nog Dijkstra Drijsma en Jorritsma, dat consortium. Ik, Friso en Verwijnen hebben morgen bekend maken dat ze dat volgt, het Oren Frieske consortium. Dat is het waar. Ik heb met BAM contact gehad en met Volker Wessels, de Oren 2 kandidaten. Daar komt morgen naar hoor. Maar als ik de gesprekken herleiden maak, dan denk ik dat die hun aansluiten bij de bezwiermakkers. Dus dan zullen alle 4 verliezers uiteindelijk bezwiermaatje zien het besluit van Tialf om dus Pallas Nedam uit te kiezen. Maar dat is dus nee. En dat zou nee wezen. En dat zou ik heel massaal wezen. Want blijkbaar zeggen alle bouwers toch wel groen om dit aan te vechten. Ja, neem eens wat voorbeeld. Waar is het dan specifiek net mee eens? Nou, wat ik get heb is dat elke keer je hebt een aantal punten krijgen op verschillende onderdelen. Dan kan je denken aan dwarsemus, energiebesparing, de prijs vanzelf. Want Dijkstra Drijsma Jorritsma zo goedkoper wezen als Volker Wessel of als Pallas Nedam. En is het onderhands vriendelijk. En ik het topsport is het topsport vriendelijk die locatie. En dat wordt beoordeeld door een beoordelingscommissie? Ja, de beoordelingscommissie. En waar het er als heegst uitkomt, die krijgt het. In dit geval Pallas Nedam. Nou, om een voorbeeld te aan, een van de consortia die het topsporters erbij belutsen om te zien hoe krijgen we het zo topsport vriendelijk mogelijk, dat Nije Tialf. Er is een ontwerp gekomen, maar nu scoren ze van die beoordelingscommissie heel leeg. Normaal is het dan zo dat het bureau wat ze aan onbesteging begeleidt, dat is A.T. Osborne in dit geval uit het westen van het land, uit het midden van het land, dat ze daar nog een gesprek mee krijgen kunnen in die bezwierperiode. En dan laat die uit van waarom dat ze zo'n beetje punten kregen. Dat is dit keer net gebeurd. Ze hebben dus geen uitles gekregen. Dus maar hoe kan het dan? Zitten er dan ook bijvoorbeeld topsporters in die beoordelingscommissie? Dat zou een goede vraag wezen kennen. Dat ze daar dus iets zeggen dat ze onvechtje kennen. Ik heb een paar namen met. Daar kan ik net vol over zeggen, maar waar het in elk geval in zit, dat ben Jan-Willem van Elzakker en Eelco Derks van Tialf. Maar ik heb ook kritiek op in hoeverre de beoordelingscommissie bevoegd, of in ieder geval kennis heeft om die topsport
goed te beoordelen. Omdat die bedrijven natuurlijk de eigen topsporters vregen. Hè? En die mogen het toch wel doel hebben, zo zitten. Ja. Langomlet, hoe rent het nou al? Want het kwart pleit, dat zin het op 6 maart. 6 maart tjent het kwart pleit. De belangen zijn natuurlijk enorm hè, in de bouw vooruit, want het gaat min. En dit is voor 2 werk, voor 1000 werknemers, een miljoenenproject. 50 miljoen en eerst voor er al van 40 miljoen aan het werk kennen. In april zou de schep in de groen matten. 6 maart is het de rechtszaak. Die Dijkstra Draais met Jorritsma dus oorspant het. Friso Verwijnen die sluiten daarbij aan. En de verwachting is dat BAM en Volker Westels dat doggen. Dan is het dus in een rechtszaak. En dan moet dus blijken wat eruit komt. En de rechter kan verschillende zaken besluiten. Oké, het kwart zijn, ze redden het net op. Dat is daar vertraging. Het slimste zou is dat het toename had. Want dan is er natuurlijk in 2016 nog geen IT-half. En dan zou de tariering van de Olympische Spelen in 2018 weer op het tocht komen te staan. Heel kwart nog even, Andries. Wat denk je zelf? Ik denk dat die partijen die team in, dat was net voor niks. Die hebben dus een groen. En mogelijk dat de rechter daar wel ontvankelijk voor wezen kan. En ja, dan zou dus op komen kennen. Dat moest net uitsluiten. We zullen al wachten. Tiertank van die verhaal. Ljouwert, maak het hem op voor de derby. Cambuur, Heerenveen, Takom Weekend. 2 Friese clubs, elk met een eigen sfeer. Stad moet het platteland. Maar wat docht zo'n club als Cambuur met de stad? Hoe nou is de boon eigenlijk van Cambuur met de buurt? Met de Cambuursterhoek? Wij gaan op ziek naar de ziel van Sportclub Cambuur. Je hoeft geen groot socioloog te wezen om te zien dat Cambuur een volksclub is. Ren op een gewone Troddewijkse dag, maar dus over het Cambuurplein. Het lijkt het wel of het hele duistere leven meer afspeelt in het blauw-giel. Club en buurt Cambuursterhoek binnen volslijn vergroeid met elkaar. Het stadion, dat is het centrum, de Memmeskoord, dat de Lietse band haar noffelijk zien oorskeuken. Maar hoe is het ooit zo kaam? Waar vinden wij de buana van Cambuur, de ziel? En waarom is de ziel in blauw en geel? En waarom dat hertje? Daarvoor moeten we diep de archieven in. Dan komen we uit bij een van de allereerste afbeeldings van het hertje. En hier is dus ook een van de oudste uitbeeldingen van het Kammerga-wapen in, mijn kleur. En je ziet een mooi hertje in reet, een wat primitieve versie van het Kammerga-wapen. De adellijke familie van Kamminga, dat is het begin van Cambuur. In de geschiedenis van de stad een belangrijke familie. Ja, we zien hier een portret van een van de wichtigste Kammerga's, Rink van Kamminga. Hebben we hier omstreeks 1550 de rijkste man van Ljouwert, misschien wel de rijkste man van Friesland. Op de achtergrond zie je het slot Cambuur, de oudste echte uitbeelding van het slot. En het weer stamslot. De Wiek Cambuur, de Club Cambuur, had dus alle zijn naam met het tankje aan van Kamminga. Ja, al die namen die met Kamminga te krijgen hebben, Kamstra Buren, Kamminga Buren, Cambuur, dat had allemaal met die Kamminga's te krijgen waarschijnlijk. Cambuur-aanhang profileert hem graag als anti-Fries. Een leuk sentiment of zit er meer achter? We doeken nog even in de geschiedenis van de adellijke van Kamminga's. En dan zorgen we dat 2 van de wichtigste familieleden, Pieter en Gerrit van Kamminga, voorname strijders waren tegen de Friese vrijheid, een mitsenjongen. Een chaotische periode van vjochterij tussen Schieringers en Vetkepers winnen het van Kamminga's die allianties omgaan bij de Hollanders. En op die wijze vanuit Ljouwert vooral vochten tegen de Friezen. Er zit dus al wat langer een anti-Fries sentiment in de ziel van Cambuur. Daar had Jappie Rijding net volle last van. Hikke en Tuin in de week. In de jaren 50 voetballer bij zijn club, die toen nog VV Leeuwarden heette. Maar als Jappie een hichtepunt in zijn voetbalcarrière nemen had, komt er voordadelijk uit bij een tegenstander van wat ze in Ljouwert gnuvend DKV nemen. 30 kilometer verderop. Mijn hoogtepunt is altijd nog Abel Heenstra. Via de hoofdtribune. En 4 of 5 mannen met hen. Balletje hoog. En met het balletje hoog uit die kring. Jappie Rijding waart in 1941 binnen in de week. Die toen nog heel opbouwd worden moest. Typische volksbuurt, ja. Maar wel een protte keepwerkjes, want je bent er later wat kwam.
Maar typische, ja, volksbuurt. Het wien de Rieke van Kammingas die het oont 1810 een burcht met bijgebouwen in bezit hielden op het terrein vlakbij waar nou het stadion stiert. Dat wie toen nog een aardig eindje van de stad hoor. Op dat plak lag een terpke. En dat terpke, ja, dat is minstens 1000 jaar oud. Misschien ook al uit de tijd van Karel de Grutte. Misschien nog wel eerder, weet het net correct. Begin 20e eeuw vrijde Ljouw het stade gewoon uit naar het eerste ta. Dat ging via het Cambuursterpaad. En daar, verderop, waar het in de jaren 30 begon met de bouw van een sportpark. Omdat er verlet van wie. Vooral van het werk dat de bouw opsmiert. Mijn werk lezen, ja, hoe dat terrein egaliseerd en opheven worden. En ja, toen werd het geschikt als sportpark. Het was echt een werkverschaffingsproject. Het was een werkverschaffingsproject, ja. Het Cambuurcomplex lag in eerste gewoon in de graide. Pas om de oorlog heen kreeg de wijk stade gewoon zijn vorm. In al je fasen is het volbouwd. Dus pas in 1940 ben de Linnaeus-stritten ben gebouwd. En de laatste fase, de Roenwei, de Archipelwei, pas in de tweede helft van de jaren 50. Toen werd heel omsluitend ter bebouwing pas. Dat zou ik al hier naar mij maken, dat er niks weer. Dat is, ja, dat is wel interessant. Dat kan men zich nog net voorstellen. Is het als liet jonkje een dream om alle dagen naar dat stadion te gaan en te denken, daar wil ik aan ze voetballen? Dat is hier frappant, want toen ik in mijn jeugd, en toen kwamen alle jeugdspelers, die kwamen nu uiteindelijk uit 2, 3, 4 stritten. Of het club en wiek nog lang onder elkaar verbonden blijven, weet je niet. Er zijn serieuze plannen om een nieuw stadion te bouwen op een heel oorplak. Jappie Rijding moet er net aan denken. Ze moeten eerst maar eens met het gepeupel praten. Ja? En daar jerk ik bij. En wat zei ze die? Daar gaan ze nog nooit om vragen. Is de buurt Cambuur nog Cambuur zonder Cambuur? Nee. Ja, het Cambuurterrein jet bij de buurt. Ja? Cambuurplein, voetballende jeugd. En het is hier altijd best. Volksclub, maar in de volksbuurt. Alsjeblieft. Nou? Voor eerst zal het blauw en geel hier nog wel even domineren. Maar hoe komt Cambuur om die kleuren? Het leidt voor de haan. Om hem heen sjoggen. Wat goed is, je een blauwe loft. En je sjoggen een gele of goudkleurige zinnen. En ja, van oudsher wien dat voor oude beschavingen de populairste kleuren. In elk geval schijnt dit seizoen, ook al is het jood en grieze dag, de zinnen helder aan de hemel boven Cambuur. Tekkens en het Koningshoes. Je zoekt net voort bij elkaar ziekje, maar voor kunstenaar Randy Vettewinkel wie het een van de hongerlissende combinatie. Doet zij, maar het koninklijk portret. Want een slag hier kwamen ze achter verrassende dingen. En het resultaat is nou te zien op de tentoonstelling Koninklijke Portretten in het kerkje De Kapelle in Haaskredieken. Ik wilde ook de dekens erin hebben, want dekens, Zaalbergdekens, dat is van mijn moeders kant. Die heet Zaalberg van de meisjesnaam en vanaf halverwege 1700 tot halverwege de 1900 hebben ze dekens gemaakt. En koninklijke dekens waren. Dus ik dacht nou, omdat dat ook in mijn onderwerp van schilderen onder andere zit, dacht ik, dat wil ik erbij hebben. Wat schetste mijn verbazing? Dat Willem III, koning Willem III, was een fervent afnemer van Zaalbergdekens. Ik denk, nou, dat moet toch niet mooier worden, dit. Dus ik dacht, nou, dat is leuk. Dus dan ga je verder kijken. Nou, koningin Emma, die bestelde dan wiegedekentjes voor Wilhelmina. Nou, ook Zaalberg met kroontje erin. En weer met verder koegelen kwam ik op Willem van Oranje.
prins van Oranje gewond raakte in de slag bij Waterloo. En die zat op een brancard, dus een mooie schilderij van Pieneman. En met naam en toenaam dat er over die brancard een deken van Zaalberg. Waar dit, nou ja, ik denk, dus dat moet erbij. Dus ik had een heel mooi etiket, bijna versleten. Waar je dus nog Royal Holland Blankets en dan Made in Holland bij Zaalberg Leiden sinds 1770. Ik denk, nou, het is rood, wit, blauw. Dus ik denk, ja, dat moet er gewoon bij. Het is toch iets wat nog steeds bestaat, het koningschap. Dekens bestaan ook nog steeds. En als ik dan in dit geval de Zaalbergdekens neem, ken ik gewoon een heleboel mensen die dekens, die Zaalbergdekens gewoon hebben nog van vroeger. Want dat waren eigenlijk de eerste echte goede dekens. Dus ik vind, en dat koningschap is natuurlijk ook al eigenlijk uit die tijd dat de Zaalbergdekens kwamen. Dus die link vond ik wel heel interessant. En de werken die worden op Koningsdalveld in het Tjadehotel in Oranjewoud. En in april is dan de tentoonstelling te bezien in het Willem van Haren Museum op het Jerveen. Hoe shot je leven eruit als je volslijn onhinkelijk binnen van oren? Dit weekend is dat te zien in de documentaire Behind in de Behinding. Het verhaal van Imke en Berdien. Twee jonge vrouwen die het zwier lichamelijk handicap binnen. Een ontroerende documentaire waarbij de bezuinigings in de zorg onder water komen. Aan tafel de makker van deze documentaire, Simone Scheffer, en Margrethe Graaf, directeur van Zorgbelang Friesland. Welkom. Zullen we eerst even zien naar een stukje van die documentaire? Volgens mij is het dan, Imke wordt even uit bed hellen. Nou maak je hem dat echt mooi dan. Daar gaat hij weer. Dat is ook wel heel apart. Ja, dan maakt het wel lekker idee. Wil je me rietje aanpakken in het thee? Nee, zeker. Nou, als ik in bed leef, nou ja, dan ken ik eigenlijk met z'n volle. Dan voel ik me altijd wel aardig beperkt. En als ik dan in de stoel zit, dan kan ik het zelf maar redden. De kringloop. Joehoe! Wij zijn bij jou, wij zitten tegen. Kunnen wij even mij te listen? Ik denk dat meer van de helft van ons leven wachtmachine is. Imtje. Goeie. Wat heb je lang met film? Ja, hier hè? Oh, dit wordt allemaal opgenomen. Ja, het verhaal van twee vriendinnen, Imke en Berdien. En dus hadden ze niet kijkt al tijdens het fragment, Margrethe. Wat opvalt is de humor van de twee vrouwen. Ja, het zijn twee zulke levendige, sterke vrouwen die het gigantisch relativeren. En eigenlijk, ik zei ze, dat mat. Want anders dan hebben wij geen leven meer. Nee. Wat woest zo Shenlitten met deze documentaire? Ik wil Shenlitten hoe het leven is als je zes weer behind binnen. En ik heb die famkes vrouwen meer dan een ierlien troffen. En toen voelde mij dat op, dat ze zin aan het leven hebben. En toen dacht ik van, goh, wist, als wij op straat rennen en er komt hier in een rolstoel voorbij, dan zullen wij een rolstoel voorbij komen. En daar zit hij in. Maar dat denken wij verder net toe naar. En dat wil ik Shenlitten. Dat deze vrouwen volwaardige deelnemers van deze maatschappij binnen, maar dat ze behind worden door de omstandigheden, net door hunzelf. Nee, en die omstandigheden, dat ben dan de bezuinigings, hè? Met name de bezuinigings in de zorg, want dat rekt direct het leven van Berdien en Imke. Onder oren in zijn voorbeeld is dan het taxivervoer. Het taxivervoer, daar wordt op dit stuit het meest op bezuinigen ik. Dus hun vrijheid wordt heel iets meer inperkt, omdat ze on regels vastzitten. Imke Big Leaks die gaat naar het activiteitencentrum. Dat koe een periode maas en dan konden ze tussen de middag weer voort. Nou, als ze naar het activiteitencentrum willen, moeten ze daar de hele dag blijven, want het taxivervoer van Tuskentrog is krast. Maar deze vrouwen hebben een behinding. Imke is spastisch, die is de ene dag beter als de oren en die houdt dat net een dag vol. Dus
gaat hij net meer naar het activiteitencentrum. Ja. Nou, Dat zijn de gevolgen. ja, Margreet, van dit zijn dus twee jonge vrouwen, Imke en Bedien, maar zij vertien wurgen zelfs een volle gruttere groep. Jij stelt dit soort verhalen volle vaker? Ja, zeker. De taxivervier is echt een probleem. Net alleen nog goed dat u het viert wordt, want dat is er die vrouw ook al van wij wachten. Hij is er nog net, ik ben te let in het zwembad. Daar ben een protte klacht noor. En dat het steeds minder wordt. En dan had je dan net die gezichten erbij ha, dan denk je van, nou ja, jeetje, dat wie ik een protte yield, hè, dan kan wel wat aan. Dan is nou 80% hartstikke mooi. Maar hoe het uitwerkt in het leven van mensen, dat haast er net bij. En wij zeggen altijd bij Zwartbelang, het gaat om echte mensen en echte ervarings. En die moet broeken om dan te zien van wat is er nodig. Ja, maar nou, zij lossen het behoorlijk creatief op, hè, inventief. Ja. Maar lost elke niet het zo op? Nee, en het mooie is, vond ik wel, van letter in de documentaire zit ik een voorbeeld van een van de famkes die naar je leppen heen gaat. En dat is haar werk, 1 keer in de week. En daar kon ze net meer heen van het taxivervier. Maar nu had ze een eigen bus en dan had ze al je mensen chatteren om haar daarheen te brengen. En toch citeerde ik weer een Prachtig. probleem. Ja. Want Het benzine. de benzine. Ja, de benzine. Deze Ja. vrouwen hebben maar een heel iets inkomen. Ja. En ik ben vreemd met hun op Facebook. En ik zag ze nou en dan, verleden week zag ik weer een oproep. Willen je flessen voor uw sammelie? Ja. Want dan kunnen wij yield krijgen voor de benzine. Ja. En dat is wat mij zo gigantisch rekkert. Waarvan ik denk van, En wil ze dit denken willen dat we ben, net. dat ben hartstikke mooie creatieve oplossings. Maar als je net zo in elkaar zitten, dan liet je het erbij zitten en dan blijf je thuis. Ja. En het mooie van de nieuwe wet is maar met de decentralisaties en de gemeente is van we willen het creatiever hebben. Maar net iedereen kent dat uit hemzelf. En dan is het juist aan de gemeente om daarin te zetten en te denken van, zullen we het nou together eens even besjen, hoe kunnen we het oplossen? En dat gebeurt, nou ja, net in Smellingenlaan in elk geval. Nee. Nee. Het heeft natuurlijk een jip, het rekkert het leven jip van deze twee vrouwen. We hadden nou over de taxivervier. Er is nog zo'n voorbeeld, hè? Want er wordt dus nou echt voor hun regelen. Dat zegt dus in de documentaire, wanneer ze op bed maken. Ja. Zij moesten altijd al maas op bevestigd hier uit bed. En het fragment liet zien dat het heel iets verder gaat. Oké, nou, zullen we eens zien. Dat staat maas op verse tijden. Uit bed, jongens op verse tijden. In bed, terwijl de wekers op het zien en in het weekend al voor. Dus er is heel weinig flexibiliteit. En dat is heel jammer, want dat wie je net zag. Het is dan 4 voor jou, 4. Oh kut, ik ben aan mijn hoed. Meiden, gaan jullie ook de kant op? Want de verzorging staat zo voor de deur. Eens wist ze gewoon de regie hoe haar een eigen leven kwijtrekken. Ja. In die zin, de regie over het leven als je zelfs weer handicapt binnen is al iets. Hè? Want de zuster, ze moet uit bed helpen, ze moet in bed. Als ze wat drinken willen, moet ze op een beltje drukken. Nou, dat komt ik al onder druk. Hè? Vaak drukken ze al net hier op het beltje, want het worden toch een kwartier of een jelle uren. Maar dat wordt heel iets slimmer. Want een vrouw van zo'n 20 die vol leven zit, wil net alle jongen om jou wat zien op bed. Nee, natuurlijk niet. Waar leidt dan de grens, Margreet? Wanneer moeten we zeggen van, ja, pikken we dit nog? Of... Nou ja, eens is die grens al voorbij. Voor u is van Zwartbelang, wij zeggen altijd, dat is de omkeerde wereld. Er was hier een mens, die went daar, dat zei het zeker ergens van, ja, hallo, er komt wel bij me thuis. Ja, precies. En de zorg moet zich aanpassen aan die mens en net andersom. En het maakt het mij niet wens dat het net creatiever kan. Nee. En Simone, want dat zou dus van de mooiwerkers in de zorg wie ik een beetje krampachtig, hè? Al wie het haast dat ze haar een beetje ervoor skam dat het ik weet net wat het is, maar er wordt heel krampachtig gereageerd op het moment dat zij van ik wil deze twee vrouwen volgen. En dan komt het in een instelling. En ik begreep vanzelfs de privacy van orenbewenners. Maar op een gegeven moment wonen we het eten veel mee. En dan zitten ze echt in een kramp. Imke die zei ik ben spastisch. Maar zij ben spastischer. Ze reageren angstig omdat
Ik denk dat mensen in de zorg hun ik verantwoordelijk vielen. En hun eigenlijk misschien inderdaad wel skammy. Van of het net witte wollen voor de boetenbrood. Ja. Ik heb het hun net vregen. Ik heb wel vregen van waarom. Wij jaren het wel, ja? Herkent het? Ja, wij jaren het ook wel voor mensen die in de zorg werken. En ook mensen die daarom de zorg uitgaan nou. Om dit soort dingen. Ja. En ze skam je hun, ze willen het graag beter doen, maar ze zorgen er. En daar raad je ze ook, hoe spannend van, bijvoorbeeld. Het is, de regie met waarom. Naar de cliënt en naar de eerste verzorgende, is maar. Daar wordt de kwaliteit maken. En die weten wel hoe ze het hebben willen. Maar het wordt te volle behind eens. Toch alle regels en de lietse dingetjes en de bezuinigings die dan maar cross gaan. In plaats van, hoe kunnen we nou met het budget wat we nog willen hebben, creatief zorg je voor een mooie dag. Ja, nou, het is in elk geval een prachtig, ontroerende documentaire worden van Imke en Berdien. Ja, ik wat het even zeggen, dit was een prachtige vrouwen. Heel mooi. Ja, die het meer verzinnen als deze zorg. Maar een heel soort humor die het midden in het leven staat. Ja, Tierentank van je komt sneun. Om 11 is de documentaire te zien op Nederland 2. En snijn van 4 uur elk uur bij Omroep Friesland. Ontstaat 4, Morning Beans, dan is regisseur Pieter Verhoef de gast. Waar weet ontan hoe dan ook nog een hele gezellige dag.